Geschiedenis wordt opgenomen. What else has changed? A neighbor passed away. And it's a gorgeous misty morning. Vakanties en studenten. Het is wel eng, hè? Ja, die kolen, als je dan mee wel goed blijft achterhalen. Ja, ja. Hoe is het met mijn mond? Oei, weg. Het is net een tand trekken, hè? Ja. Je hebt het niet op, maar als je trekt, dan komt het naar beneden. Ja, dan komt een heleboel, ja. Hé, mag je het of moet er terug opleggen? Is ze? Wat dan? Een gebruiksvoorwerp. Een fruitplukker. Is het echt? Ja. Oh, excellent. Excellent. Ja, dat toch? Hoe doe dat dan? Zeg, valt wel altijd tegen ze. Eén, 2, 3, hief! Stretchy string. Het kan ook zijn dat de notenboom. Het zou kunnen als dat wegvalt, dat die hier onder het schaft. Dus je moet oppassen met het staan. Ik heb alleen nog metserspoortjes. Als je dan macramé bent, zo heel lang, dan kunnen we dat ook. Hoe ga je de steen aan maken? Jongen, we kunnen... Hebben er 2 kruisen? Dat is zo'n systeem, hè. Dan krijg ik nog kop, nog test, nog steeds.
Krijg je moet niet afgebroken. Deze kan nog opschuiven. Yay! Ja! Heeft een grote vis gevangen! Is dat vals weer er nog bij? Kijk, die is hier opzij, die groeit, en die is naar beneden. Dus als je die nog in kast doet. Heb je het gemist? Ja, ik heb hem gemist! Hoe is dat nou mogelijk? Tja, nou, dat is wel even iets anders nu, hè? Geen hamer, geen kelk. Ja. Dan moet je direct al die nagels eruit trekken.